Ontspan Marco van Basten bij eerste training. Michiel Hemmen gaat voor 20 goals bij Cambuur. En Friesen van start in Tour de France. Het is maandag 2 juli, dit is de sport in Boppenslag. Goeien, in dit programma naast de alnemende onderwerpen ook nog een reportage over het vierleppen in Boetenpost en het laatste nieuws over de nieuwe actiesquatter Dirk Buitenzorg. Dat alweer aanzien, nou eerst het betellen voetbal. Arune Sneun trainde Heerenveen voor het eerst onder leiding van de nieuwe trainer Marco van Basten. Zonder Oussama Assaidi en Luciano Narsing trouwens. Heerenveen is in peteer met zowel Galatasaray als PSV en hoopt het in kwarten ta overeenstemming te komen. Arune Vreed kwam Marco van Basten voor het eerst in de kunde met de spelersgroep. En door letter wie dus de eerste training. Een oefensessie dat zo'n 4.000 taskogers op oorkam. Rom een uur voordat de training uit aanzet, worden de eerste dranghekken al deel zetten. Want met de komst van Marco van Basten is alles oors. Er wordt een heel soort publiek verwachten. Maar net alleen de gewone supporter, ook de media is manmachtig onwijzig. De volslijne Nederlandse parsen, nog een cameraploegen en zelfs een afvaardiging van Al Jazeera had de reis maken naar het Abel Enstra stadion. En dat alles van San Marco. Kijk, Van Basten en Heerenveen, toch dus een middelgrote club in Nederland. Uitleggen wat zijn motivering is om deze club juist te trainen en niet bijvoorbeeld naar AC Milan. Neert wordt bij deze eerste training onder tafel oerlitten. Het veld wordt nog een keer sproeid. De fotografen nemen de positie zien. Maar even liep het er toch nog mis te gaan, want de oefenmatjes van de spelers worden wierd. En dat kind vanzelfs net, tinkt vastzetter Veenstra. En gauw worden de matjes de nooi weer fort hellen. En dan is het Safir. Marco van Basten maakt het zien entree. De hoorn gaat omheeg. En dan gaan we los met de eerste training. Een training die net een heel soort om het lief heeft. Een lange warming-up. Een positiespeeltje. En een afrondoefening. Dat is het dan wel. Maar hieltijd is daar de ontspannen lach van Marco van Basten. De training wordt exact 5 kwartier. En dan volgt de persconferentie. Mij vragen oer van alles en nog wat. Want alles wat Marco van Basten zei is nice. Omdat Marco van Basten het zei. Bondscoach, u niet hè? Ik zit nu bij Heerenveen. Heeft u al een Fries woordenboek? Ja, ik heb hem wel. Dat heb ik wel gekregen, ja. Ik heb het Fries volkslied nog niet meegezongen. Maar ik vind het wel heel mooi, moet ik zeggen. Marco, even terug naar het EK. Van welke ploeg heeft u het meest genoten tot nu toe? Of eventueel van welke spelers? Ja, ik moet je zeggen dat de afgelopen wedstrijd was het Mario Balotelli. Het zijn alweer interessante vragen, maar wij richten ons vooral op het onderwerp Heerenveen. Want het wordt nog een hele tour van Van Basten om de prestatie van Ron Jans van Verlinde te evenaren. Vooral omdat de kans zeer groot is dat de volslijne onvolslinie voortgaat. En daarmee wordt Heerenveen er absoluut net sterker op. Die kans is meer dan aannemelijk. Dus ja, wij moeten daarop anticiperen. We zijn druk met het vinden van goede plaatsvervangers. Amo is gekomen, Mark Oet is gekomen. Dat is een veelbelovende jonge Duitser. Iedereen is weer aan het herstellen en aan het aankopen en verkopen. En ja, dat is wel een beetje inherent aan de voetballerij tegenwoordig. Als je een selectie ziet, dan om de 3 jaar is de hele selectie vervangen. En om het jaar ben je er 8 kwijt of zijn er 8 weg. En dat moet je elke keer weer vervangen. Dat is wel een beetje wat er in Nederland bij de meeste clubs aan de hand is. Van Basten weet nou nog net correct hoe de selectie eruit komt te zien. En dat is dan ook de reden waarom hij niet zezen wil of kan over een eventuele doelstelling. Tegen die tijd dat het duidelijk is hoe de selectie is en ook de tegenstanders, et cetera, nou, dan zit je al eind augustus. En dan denk ik dat het enigszins zin heeft om een doelstelling te gaan formuleren. Het is nog maar de eerste training. Maar onder ontspannen houding van Marco van Basten is goed te vernemen dat hij hem noffelijk viel in zijn nieuwe omjouwing. Na hectische periodes bij het Nederlands elftal en bij Ajax bevalt deze wijze van werken bij Heerenveen hem goed. Je werkt gewoon wel ietsje rustiger. En dat heb ik in de afgelopen dagen ook wel gemerkt als je binnenkomt, weet je wel. Je kan gewoon toch redelijk rustig binnenlopen zonder dat je door allerlei mensen gelijk aangeklampt wordt voor handtekeningen of andere foto's en dergelijke. Er is gewoon wat meer rust hier en dat vind ik ook prima.
Verbaast het u zelf eigenlijk wel eens hoeveel media er toch elke keer op u afkomt? Ja, dat verbaast mij ook wel, ja. Het is tenslotte maar de eerste training. Ja. Nou ja, goed, het is natuurlijk mooi dat er zoveel enthousiasme is. Dat is altijd leuk. Maar soms verbaast het mij ook, moet ik eerlijk zeggen, hoor. Maar ja, beter zo dan dat er weinig mensen komen. Dankjewel, dat was hem. Iedereen ook bedankt voor de komst. En dan, na exact zontje minuten, als echt de allerlaatste vraag gesteld is, zit de eerste passenconferentie van Marco van Basten bij Heerenveen erop. Ja, nog meer nieuws van het Heerenveen front, want net als verskate media had Heerenveen 4 interesse voor middenvelder Marco Papá. De international van Guatemala is een creatieve middenvelder en komt oer van het Amerikaanse Chicago Fire. Bij Heerenveen wil men net reageren op de eventuele komst van Papá. Heerenveen is dus correct uiteenzet. Sportclub Cambuur had de eerste trainingsweken er alweer op zitten. Die weken waren het oorsletten met 2 oefenwedstrijden. Vreed was de traditionele opening, tjen DTD mijn joggen in woen. Een dag later, tjen OMB, gingen de Ljouwers op jacht naar de dubbele cijfers. Wedstrijden tussen amateurs en profs binnen als Davids en Goliath. Maar OMB Cambuur is ook een wierde familiestrijd tussen de broeren de Jong. René is trainer bij OMB en hij treft hier zijn broer Henk, assistent bij Cambuur. Hartstikke mooi weggelegd. Ben je wel bereid? Hoeveel maakt het Cambuur er van je nu? Nou, ze zullen wat zien in Heilig, denk ik. Ik denk dat wij genoeg kans krijgen om het zien te halen. Maar als je er een mooie jong van, man. Kom maar goed. Kom maar goed. 10 goals is dus de verwachting en wij binnen vooral benijd hoe volle Michiel Hemmen, de onlutsen spits, er vast in rekken neemt. Hemmen hoegde hem toonsje pas te melden in Ljouwert en zit dus nog in een opstartfase. Was even aanhaken, de jongens waren al een paar dagen bezig. En nou ja, goed, dan stroom je eventjes in, iets later in. Dat merk je wel, maar ik ben er goed doorheen gekomen. Dat merk je gelijk, ook al zijn het maar een paar dagen? Ja, hoe kan je het zeggen, een beetje het luie zweet eruit, weet je wel. En daar waren zij al wat verder in dan ik. En nou ja, dat is nu wel gebeurd, dus maandag vol mee. Hemmen liet voort onder het begin van de wedstrijd als Sjen waarom hij helle is. Hij is sterk als onspeelpunt, balvast en hij docht wat er van een spits verwachten wordt. Goalsmatje. Melvin de Leeuw zet voor en Hemmen tikt binnen. Na 5 minuten had Cambuur de eerste goal binnen en laat het op schema voor de dubbele cijfers. Nou, je ziet toch wel dat hij specifieke dingen heeft. Hij is sterk, hij is balvast. Hij weet goede momenten te pakken voor de goal. Vandaag die goal die hij maakt vanuit de voorzet en gisteren ook. En ja, dat zijn wel specifieke kwaliteiten van hem. Hemmen hoopt het bij Cambuur het gevoel waarom te krijgen dat hij 2 jaar lang bij AGOVV ek hier. Dus keert hij er 20 in 1 seizoen in. Hij hoopte op een transfer naar de Eredivisie, maar het waard het Belgische Westerlo. Vol het hoogste niveau in België, maar Hemmen spelen amper. Ek terug een blessure. Dat verleden seizoen wil hij zo vlug mogelijk vierten. Ik moet nu gewoon weer dat gevoel zoals het seizoen daarvoor krijgen. Doelpunten maken, veel wedstrijden winnen en dan komt het vanzelf weer goed, dan vergeet ik het vanzelf. Want je maakt het er op een gegeven moment 20 in 1 seizoen. Is dat weer een aantal waar je op richt? Nou, ik ga maar geen aantallen noemen, maar ja, je moet nooit voor minder gaan, denk ik. Dus ik ga het proberen. Hemmen giet dus voor 20 goals. Dubbel zo volle als Cambuur de matje wil in OMB. Maar dat slag het net echt. Oebeles Kokker zit te slap in. Mark Diemers rekt de peel. Even later stuit Marco van der Heijden op de keeper en krijgt Oebeles Kokker opnieuw de bal er net in. Maar krijgt van het skoft valt er toch. Het is een mooie sleepbeweging van Mark Diemers en zijn schot wordt van richting verloren. 2-0. Ik dacht dat je hem harder op in. Ja, dat is jammer. Maar 2-0. Zo wij gooien er nou bijna al de frisse jongens in. Dus ik ben benijd hoe het kan. Ik vind van onze kant ik slappe hap. Net echt, dat zij lekker spritsig voetbal. En dan krijg je een excuus in de veld ziekje, dat mag niet waar, dat mag gewoon bij de zelf ziekje. Dus het is de bedoeling dat we er een paar meer in zitten. In de tweede helft een paar nieuwe gezichten bij Cambuur. Zo zoeken we Wout Drosten. De onderhandelings over een transfer naar VVV binnen afketst en dus bloedt hij voor eerst bij Cambuur. In de spits is Martijn Barto de vervanger van Michiel Hemmen. Barto is bepaald net benauwd voor de concurrentiestrijd maar de Nijman. Dat is alleen maar goed. Vorig jaar had ik Mark de Vries, die heeft me een heel jaar scherp gehouden. En ja, nu is het aan Michiel en aan mij om elkaar scherp te houden. En dat zal ook zeker wel lukken, denk ik. Doelpunten binnen Ek in de tweede helft het joer. Cambuur is bepaald net op dreef en OMB houdt knap staan. Er komt uiteindelijk wel 3-0 op het scorebord terug een doelpunt van Melvin de Leeuw. Maar een aangang, Likas vrienden hier, doet OMB maar 12-0 klop krijgen, bloedt de dragsters dit hier besparen. Ja, maar de laatste bal. Wat er het meest bleed van de broers?
Oh, ik ben wel heel blij. Ja, nee, het blij. Dat is logisch. Ik denk dat hun net zo blij zijn, maar wij gaan wel aardig voetballen. Je moet ook een beetje grote complimenten aan. En je moet zelf zien dat er een hoop werk te doen is. En dat er een hoop voor hunzelf spelen. En dat moet er wel gauw uit natuurlijk. Ja, maar dat is wel heel belangrijk. Maar keurig die jongen. Ja, de laatste onweest, Juri Roze, trainde Juwet voor het eerst mooi. En daarnaast is de Deense verdediger Mathias Nielsen de komende dagen op proef bij de Ljouwerters. En Cambuur hoopt deze week nog 1 of 2 versterkings te presenteren. Jenning Huizinga van Friendship en Wim Stroetinga van Orde Bekeep hebben haar kwalificeren voor de Olympische Spelen in Londen. En daarmee komt het al Friese sporters in Londen op Njoggen. Op vrijdag 3 augustus rieden de beide Friezen mooi Tim Veld en Levi Heijmans de ploegenachtervolging op de baan in Londen. Stroetinga en Huizinga hebben haar dit seizoen ontnood aan Shenlitten op het dik. Beide hutfietsers wonnen een etappe in Olympia's Tour. Juster woont Stroetinga nog de Grutte Prijs van Lichtenvoorde. En Exceline van Gerner van turncentrum Sportstad Jereveen gaat definitief nooit de Spelen. Het wie nog even onwis, omdat haar concurrente Wyoming Marcela een kwart pleit onspant hiertje in de vadracht van Gerner. De jochter joeg Marcela Gingeliek en dus jobben Van Gerner en haar coach Gerben Wiersma ek in Londen. En de eerste 3 dagen zitten er alweer op voor de 4 Friese deelnemers aan de Tour de France. Pieter Wening, Liewe Westra, Bauke Mollema en Maarten Tjallingi rieden de komende 3 weken met uiteenlezende doelen terug Frankrijk heen. Sneun begon de grote ronde met een proloog in het Belgische Luik. En verslagjouwer Rolf de Vries is er voor u bij. De Tour de France is begonnen en ik dus voor de Friesen. 4 Friesen toch er in totaal mooi, waarvan 1 Pieter Wening hier nou achter me zit. 18 Nederlanders dat er uiteindelijk mooi. 4 Friesen liet nou de laatste Nederlander die een Tour-etappe won had een Fries wezen. Pieter Wening. En hij gaat nou los. Wilst Wening ons zijn proloog begint, treffen wij zijn ouders. Want riet Pieter de Tour, dan bin hij en mem erbij. Nu is altijd speciaal, hè? Dit is de mooiste wedstrijd die er is. Ja, absoluut. Is het dan toch wel heel bijzonder om je zoon hier op zo'n groot evenement, wat is toch wat Trajalien, dan met de Sjen? Ja, zeker. Dat is prachtig mooi. Ja, daar genieten we van. Wening is tevreden over zijn proloog. Hij eindigt het als 60ste. Ik ben net echt specialist op dit soort werk net. En, ja, dus wat dat hier heb ik net al te heel verwachtings van. Maar er moet natuurlijk een soort kleppers naar komen. Hè. Een van de kleppers die het Wening op doelt is Liewe Westra. Westra is maar in 24e plak uiteindelijk de beste Nederlander, maar houdt er vol mengde gevoelens aan oor. Ja, nou ja, tuurlijk. Als uitslagsjuist en nu komt op plek 20, 30 uit, ja, dan denk je van dat is net echt goed. Alleen ja, het is net verder dat dit wereldtop is en dat ik, ja, ik ben wel een teertreden, maar 6 een hele kilometer is gewoon te kwart voor mij. En ja, dan kom ik nou de streep gewoon achter dat het gewoon een lastig verhaal bloot. Van Westra is het zijn tweede Tour, maar het is voor het eerst dat Mem direct bij is. Ik vond het heel mooi dat ik meekom zo. Ja, ik zei dan, dit is net Safir voort. Ja, van de morgen wel betiet er al en weet ik wat, maar dat is het wel weer. En er stappen nog 2 fietsers met Fries bloed om in de Tour. Bauke Mollema, zoon van Frieske ouders, maar Benne in Greens en Maarten Tjallingi. Hoe Fries voel jij je eigenlijk? Ja, het eerste wat je ziet als je mijn paspoort open ziet, is dat ik in Leeuwarden geboren ben. En, dus ja, dat is, Fries, zo Fries voel ik me. Dat besluit bondscoach Leo van Vliet. Van Vliet had Liewe Westra selecteren voor de Olympische Spelen. En had hege verwachtings van de man van de 10. Ja, ik verwacht veel van hem. Maar vooral dat hij natuurlijk goed uit de Tour komt om de Olympische Spelen te vlammen. Maar ja, ik verwacht van Liewe... Ik denk dat hij een mooie Tour de France kan rijden. Ik weet niet of hij echt op het klassement gaat rijden. Ik zou het niet zo verstandig vinden, maar ik denk dat hij in tijdritten goed voor de dag kan komen. Maar dat hij ook in bepaalde bergritten en in ontsnappingen een goede kans maakt om iets te gaan doen. Het Philips-seizoen had mooi, troch minder waarsomstandigheden, nog net een soort hichtepunten belibben. Tijdens de 8e wedstrijd in Boetenpost wie het liek warm, droeg en haast wienstil. En dat hier voor het resultaat. Want het scoresrecord uit 2009 van Tevis Hopma van 20,24 meter waard uit de boeken leert. Jouke Jonsma is de nieuwe voorzitter van het Fries Kleppersbond. De oud-voorzitter van Weensum is mij verantwoordelijk voor de opwaardering van het FK. En het lepen maakt een grote ontwikkeling terug. Met nieuwe materialen en een soort nieuwe leden. Het boen en zijn bestuurders moeten dan ook in een progressieve lijn denken. 13,86 meter.
denk dat je net via waar wij komen, maar moet je de eigen net sluiten maar vooral ontwikkelingen. En dat is juist dan de ontwikkeling met de carbonpols, waar hier daar aan tocht. En just dat die hele sport een gigantische boost krijgt, want daar komt een deel van het succes van dit moment ik wij. Aansprekende afstand, maar ja, wij kunnen ook net bedenken wat oormensen uit vinden. En daar mag je hier op verstaan. De afdeling Drielst is explosief groeid. Exponenten binnen Tom Hoekstra en deze Bobby Zwaagman, die beide goed binnen voor elk fjouwer titels. Er binnen zoveel nijleppers dat er een tekwart on trainers dreigt. Er zijn natuurlijk wel opleidingen van trainers. Nou, ik ben heel blij dat het CIAS nou de boel oppakt. Dus wat dat dan belangrijk is. Ja, we zullen nog even wachten maken. Dus we zullen op de paar mensen die er nou binnen en die echt expert zijn in de train, daar zullen we nog even op teren maken. Maar we hopen dat het kader volgend jaar breder wordt. En ik denk dat er een grote toekomst in zit. Anne-Jet Leijenaar studeert in Wageningen. En de oud-Friesk en Nederlands kampioenen tocht dat de studie net met het kleppen te combineren wie. Maar zo'n kwart doch ze toch weer mee met de top. Een Hiske Galema is de regerend Frieske kampioene. Zij zet het seizoen wat stroef uiteen. Maar hier pakt ze met 4,81 meter haar tweede titel. En de grootste favoriet op dit stuit komt weer uit Drielst, want dat is Grietje Abma. Zij komt in deze wedstrijd net in de finale, maar blijft klassementsleerster. Wij vregen om voorzitter Jonsma werd de sport oer 4 uur een steemat. Nou, ik denk dat wij dan landelijk vollen meer bekend wezen moeten. Ik denk dat wij wat meer geerwerkje moeten met de collega's uit Holland. Want PBA heeft natuurlijk ook zien toppers. En misschien moeten we zelfs wel naar een soort moment dat we de echte toppers van Nederlanders wat vaker zien elkaar springen laten. Maar dat mag we wel lezen met elkaar. En dan maken we vooruit zien en achterom. De wedstrijd bij de topklasse, die wordt uittennen wie. Het is hier Nart Bronsma van het Heidenskip, die met 18,20 meter de vierste afstand op dat stuit del zit. Maar dit is Bart Helmholt. Hij wie de laatste wedstrijd al de beste en hier zet hij 18,94 del. Een aardig begin, maar nog lang geen top. Thomas Helmholt, die laat zien dat hij een van zijn betere seizoenen dwaande is. Centimeter 90 is in elk geval een finale plak. De tweede sprong van Bart Helmholt die gaat al wat stariger oer en dan kun je voort meters pakken. Hij gaat recht oer 19,85. Betekent dat hij de leiderstrui stevig om schouders krijgt. En dit is Arne Galema. Zijn broer zit op IJsland voor een werkproject, maar Arne Galema is na oordeel hier blessureleed. Waarom? Op het front, zit in de finale en komt daar uiteindelijk tot Santje 96. En dan Bart Helmholt, want ze willen graag wat verder springen. Het seizoen is wat stroefwest, wat wienerige wedstrijden, wat koude wedstrijden. Maar hier 20-30, het gaat de goede kant weer uit. Gewaar zal zijn, ik geloof dat dit het kantelpunt is voor mij in het seizoen. Maar mijn loop weer net goed, de insprong rond daar net echt. Nou ja, dan waar je rond uiteindelijk weer prototrain heel veel sprongen maken en toch weer wel vertrouwen erin krijgen. Ja, en als het dan je het mooi opbouwen is, dan dat jouwt wel heel veel goede movements. De opmerkelijkste sprong komt op naam van Thomas Helmholt. In de finale zet hij de stok helemaal stil. Dat ieder een keer op het FK, doe knapte de stok en nou gaat er oer. Een nieuw persoonlijk record van 19,70 meter. Je had nou stilstaan, boppen inzetten. Toen wist nou was het te was. Het is de volgende keer dat de uitsprong wel goed is. Dan had het 20 meter. Ja, dat moet zeker lukken. Ik ben net hoe 24, maar een dikke 20 meter moet zeker lukken, ja. Dus Friesland had nou 2 Helmholten met zijn rekening mee houden moeten? Ja, absoluut. Ja, Bart Helmholt zwargen maar die 20 meter 30 voor een unicum, want hij is nou op alle zoonskonsen in Friesland recordhouder. En waar is het doen, dan wordt er liept in Grieptjerk. En dan naar uw eigen tophinder Dirk Buitenzorg, want die maakt het grote stappen. Vlien weekend trainde Dirk Buitenzorg voor het eerst voor publiek en donateurs op een baan in Wolvergier. En nu al liet hij klaar om hem officieel te kwalificeren als een echte draver. Dat is mooi voor zelfs, maar wij lieten Hielendal niet aan het tafel oer. Dirk krijgt de beste begeleiding en zo'n kwart had hij zelfs een eigen chiropractor. Wat ik eigenlijk dacht is, ik beviel elk gewricht
En ik viel of het goed soepel is. Als het te weinig bewegingsruimte heeft, nou, dan probeer ik dat weer waarom te herstellen, dat het weer optimaal wordt. En dat doe ik eigenlijk mijn hele snelle impuls toch het gewrichtsvlak heen. Meestal begin ik eerst onder het achterrein, viel ik naar het bekken en ik heb een paar proefjes om te zien of er de normale reflexen zien ligt op een reg. Wat wist u eigenlijk van chiropractors? Ja, helemaal niks. Nou, super. Viel het eigenlijk zo goed, ja. Dat is voor u zo mooi voor het hinderrek, maar dan hebben we daar dus net meer nodig. Nee, op dit stuit net. Maar er wist nooit natuurlijk wat er gebeurt. En direct met het voor de karren en dan met het presteren en dan kan er samen iets gebeuren. Dat is denk van nou, het is net helemaal super met naar Sjoen worden. Ja. Je hoort hem in de gaten? Ik hoor hem graag via in de gaten. Ja, ik vind het een super hinder, dus ja, ik hoor graag een vinger aan de pols. Als je ook het zal wezen de laatste officiële training voor de kwalificatie, maar wat zou je zien? Ja, samen met wat eigenlijk zien. Het is ja. En had je er nog vertrouwen in? Ik wel. Hij is Safir? Volgens mij is hij Safir. Hey Sjoukje, heb je goede zakken erin? Ja, gewoon goed hè? Goed gevoel? Ja, hartstikke goed gevoel. Volgens mij kan die horen wie gewoon in de kwalificatie. Zo goed gaat hij. Zo dwars het nou echt om? Ik doe het helemaal aan. Het is Safir? Ja, we doen het. We doen het gewoon. Apart net, is het nog dit is toch wel gauw hè? Ja, er zijn hinders bij die komen er nooit aan ta. Er zijn erbij die doen het als 3 of 4 jaar gepast. En hij kent het eigenlijk nou wel. Dat is wel heel apart. Ja, en tak om sneun tussen 5 en 6 uur, dan zal Dirk Beziekje hem officieel te kwalificeren als draver. En Jo bent daar vanzelfs van harte bij welkom. En als je net kennen, geen nood, want de kwalificatie is echt rechtstreeks te jaren op radio in het programma Sneun in Friesland. Niks is te gek. En want Safir de sport op deze manier. Nou, daar is keer weer naar het Frieskenijs in Joet. Dag.